Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Na de allereerste overwinning in het Kooistadion wacht het weer een uitwedstrijd voor de Ljouwerters. Op besiete op Woudenstein bij Excelsior. Daar leidt kunstgas, dus werkt het Cambuur de laatste afsluitende training voor dat duel ook op kunstgas. Na die overwinning van Manje is het van belang dat Cambuur trop pakt. Dat ze een serie del zetten. Kan ik een gelijk spel wijzen, maar sta ik net verliezen. Maar dan mast zeker ik mooi in Excelsior, dat is een van de topploegen. Scoort makkelijk. Als er een goed resultaat is, dat gaat ik verder. En dat has gewoon nodig als club. Waarom is dat zo belangrijk? Voor misschien wel de spelers en het zelfvertrouwen van de spelers? Ja, maar voetbal is gevoel. En als je gevoel beter is, dan kan je ook beter voetballen en beter verdedigen. En als je wat angstig bent en wat normaal is, ja, dan wordt alles moeizaam. En als dan zo'n serietje daar kan zetten, ja, dan gaat alles makkelijker. Als we naar de training zorgen, dan valt op dat Henk de Jong een zo goed als fitte ploeg te zien beschikking had. Jonathan Afolabi, Michael Kieftenbelt, dat wie de spelers die de afgelopen weken nogal wel wat kwakkelen. Zij trainen gewoon de hele training mee en binnen dus in Zetberg. Ja, dat liep het goed. Training weer goed. Juist weer wat moeizamer op het veld. Veld weer wat moeizaam. Alweer wat zwier. Hè. Dat Jost en ik wat zwier in. En we hebben op een stukje op kunstgas spelen, omdat we morgen op kunstgas matten. Ja, ze zegt dat het vlot ging, dat het goed getraind wordt, dat iedereen fit begint te worden. Dus we kennen mijn goede ploeg, ik heb wel paard. Alleen de Bram Marsman had les van het bovenbeen. Maar voor de rest is iedereen aardig fit. De smaakmaker van Cambuur dit seizoen is Benjamin Pauwels. Daar kun je net omheen. Hij maakt het indruk aan de linkerkant van de onval met zijn acties, met zijn snelheid. De volgende wedstrijd versierde de 2 penalties. Het mij duidelijk wezen, Cambuur is afhankelijk van Pauwels. Hij kwam Orne Simmer Oer vanuit België en hij had het goed naar zijn zin. Hier in Ljouwert. Ik denk dat misschien in het begin was een beetje iets moeilijker voor mij. Ik denk eerste keer zo ver van familie. Mijn ouders niet zo vaak zien, vrienden en zo ook. Maar ik denk dat even na een paar weken zelf vond ik wel dat het redelijk makkelijk wel ging. Ook omdat ik denk de groep was ook wel makkelijk om. Ja, ze waren ook gewoon goed voor mij. Iedereen was vriendelijk tegen mij, de staf en zo. Dus dat maakt het ook wel een stuk makkelijker. Hebben we in Leeuwarden de echte Benji al gezien? Ja, ik denk dat jullie wel al een paar stukjes hebben gezien. Maar ik ben sowieso nog niet klaar. Er komen sowieso nog betere stukken aan. Dus jullie gaan nog veel van me zien. Ja, want jij wil entertainen, hè? Jij wil het publiek vermaken. Ja, sowieso. Ja. Dat is zeker, dat doe ik sowieso. Ik ga dat ook altijd blijven doen. Dat zit in mijn spel. Dus dat is hoe dat ik ben. Ja, ik ben ook een speler die graag dribbelt. En als ik dan penalties uitlok, dat is ook gewoon beter voor ons team. We kunnen ook makkelijker scoren, denk ik. En penalties makkelijker te scoren dan bijvoorbeeld een vrije trap of zo. Dus als ik zo mijn team kan blijven helpen, dan doe ik het. De opstelling is dezelfde als Orronde Manje in FC Eindhoven. En dat betekent dat Pauwels direct weer instiert. Hij wil het publiek en Joert weer vermijdt op Woudenstein. Excelsior is de nummer 3 van de eerste divisie en dus stiert er een grote opjefte te wachten voor Cambuur. De Ljouwerters weer stiepen toch een vol uitvak. Liefst 400 fans hebben de reis naar Rotterdam maken. In het begin van de wedstrijd had Cambuur krekt wat meer balbezit. Hier is het Excelsior dat er voor het eerst uitkomt door de rechterkant. Sanchez Fernandez ziet het pol op. Ljouwt de bal bij de tweede pil. Richie Omaroa is Siname, de spits van Excelsior. Dit wie de eerste mogelijkheid van de wedstrijd voor de thuisploeg. Hij docht het op fraaie wijze, maar hij mist het goal. Cambuur krijgt in de eerste 10 minuten liefst 4 hoekskoppen. Maar echt gevaarlijk wordt de ploeg van trainer Henk de Jong net. Dit is Excelsior, met Kik Piri, de Ljouwerter in dienst van de Rotterdammers. Hij had al een soort last van blessures gehad, maar hij is weer fit en speelt het weer. Dit is een aardige actie van Sanchez Fernandez met het schot. Wat een paar meter oer de goal van Thijs Jansen gaat. Op een ei Excelsior, maar via de linkerkant Fini. Een beetje heel voortwerkje van Mullen, die dat uiteindelijk herstellen kan. En dan is het Excelsior dat de druk op Cambuur houdt. Het schot van Oostorn is van Hartjes.
Maar de redding is van Jansen. Excelsior dan oer de rechterkant. Mijn soort romte van Ilias Bronkhorst. Onvallende rechtsback, de voorzet. Jansen liet hem los. Maar kan dat uiteindelijk hersteld worden door Tyriek Messera. De Wut, de Cambuurkeeper, even holpen. En ja, Henk de Jong, hij maakt zijn ploeg even efter de broek onzitten. Cambuur dan. Ondertussen hebben we al een aardige kans van Ilias Alhaft. Hier komt misschien ek weer wat uit wij. Als de bal aan de linkerkant is. Pauwels verliest het duel, maar Natti knokt hem waarom. Liet hem dan vervolgens het ziers van het ballen fretten. Diemers herstelt het weer. Diezelfde Diemers krijgt hier de bal. Hij kan zitten. Maar het schot dat kan makkelijk pakt worden door Kelvin Razi, de keeper van Excelsior. In het uitvak is het feest. Net steende die 0-0 tussen staan. Maar de Leeuwarden fans sjoggen dat Cambuur op hem zelfs de zaakjes wel aardig op waarde had. Dit is goed druk zetten van Remco Balk. Komt de bal bij Benjamin Pauwels. Maar de actie wil dan een strafschop. Nee, bleef uiteindelijk wel op een voet. Geert dan Lissen en dan rekt hij de bal kwijt. Maar Excelsior levert een vlug weer in. Dan komt de bal via Pol bij Balk. Remco Balk, die het Lissen, die wil wel een strafschop. Hij shut naar skiert terug de Nachtegaal. Maar die wierst naar de doeltrap. Balk is het er net mee eens. Maar Nachtegaal, die wollen net hoorn, die houdt je een strafschop. En hier zorgen we dat dat terug is. Dat het een zwalbe wie van Remco Balk. Oh, hier is het Kik Piri die de bal inlevert. Diezelfde Remco Balk. Nou, dan maakt dit hem wezen. En Remco Balk, hij zet Cambuur op een 1-0 voorsprong. Het gaat mis in de opbouw van de Rotterdammers. En Balk, die straft dat hoor. Onder Manje makken zijn eerste doelpunt van het seizoen. En een paar dagen later, dan wordt het zijn tweede al. Piri, hij gaat hier de mist in. De assist is van Matthias Natti. En Balk, die maakt het heel goed. Oh, Razi had geen kans. Excelsior zal dan wat waarom matten. Via Piri, die dus een flater maken niet kijkt bij de 1-0. Dit is Fini, hoe de linkerkant. Voorzet, bal wordt voortwerken. Maar echt goed krijgt Cambuur de bal net voort. Hier is het Sanchez Fernandes die Pauwels wel heel makkelijk uittroeft. Voorzet. Komt weer bij Fini. Cambuur nou even onder druk. Fini. Nou, dan is het Bronkhorst. Maar een vrije shitkans. Bal wordt blok. Nog een keer. Dan is het nog een keer. Dit hier hem toch zwijzematten. Maar Bronkhorst. Hij mist 3 shitkansen in een paar seconden tijd. De eerste poging is te served. De tweede komt in het lief van Thomas Pol. En de derde, ja, dat wie echt de grootste. Bronkhorst, die realiseert hier dat dit de liekmakker wezen mast. Excelsior had wel in de gaten dat het wat veromd was mat voor het skoft. Hier is het Richie Omaroa, maar een heel goede mogelijkheid. Maar hij, de man die toch 8 doelpunten maakt dit seizoen, krijgt de bal er net in. Van Mullum zit er daar net heel goed bij. Het rint alweer mij en Cicero van Cambuur. Dat dus mijn voorsprong het skoft in jet. Dan komt Jonathan Afolabi erin. Voor Benjamin Pauwels, die het ziek blijkt te wijzen. Hier is Matthias Natti, de jongen die de eerste goede kans van de tweede helft krijgt voor Cambuur. Precies, Scott gaat uiteindelijk jonken. Excelsior dan, met de lange bal. Net echt goed voortwerken, terug Pol. En dan is het Bronkhorst die het zien Scott. Maar krijgt voor Delgi een short. Dat scheelt net zo volle. De poging van de verdediger van Excelsior. Daar komen ze weer. Aan die linkerkant met Messera en Fini. Het is een prachtige beweging. En wat doet Messera daar? Had die Fini beet of net? Het had er toch wel. Verdacht volle van wij. Maar aan de andere kant, ja, Fini doet hetzelfde. Hij loekt Messera haast het broekje uit. En hij gaat dan echt vies te makkelijk lezen. Het is een mooie actie. Maar ik hier wordt vanzelfs geen strafschop van Joen. Hoekskop van Excelsior. Wordt voortwerken. Alhaft. Kan dit een counter van Cambuur worden? Nee, want Excelsior neemt weer roer. Cambuur even onder druk nou in deze fase. Al leidt een oval. Een heel soort romte. Messera. En zorgt dat Alhaft mij is, dat Balk mij is. Hier zit muziek in. Tyriek Messera, maar hij gaat zelfs. En shit de bal een paar meter jonken. Daar hier toch wel meer in zitten, Soenie Sisse.
Dit is Afolabi, rekken de bal kwijt. En dan krijgt Mike van Duinen de bal mee. Mike van Duinen, Geert Lissen, kan nog wel uithellen. Maar het schot wordt blokt. Van Duinen sjocht dan naar de skiertsruchter. Vindt dat Van Mullen een oertreding maken had. Ja, er is wel wat contact. Maar eens is dit geen oertreding. Dit is gewoon een duel. En dus maakt het Nachtegaal op en nij het juiste besluit. Excelsior, dat dringt door in die slotfase. Er komen al hier aanvallen zien. Dit is een voorzet van de rechterkant. Die komt uiteindelijk bij een oreninvaller. Seymour. Joutemond Donker, dat is een invaller. Het wachtzien is onze die bal. Het zegt je metergebied, inslinger je zillen. Nou, dat zal dan hartjes hier dwan. Bal komt in die voor. Van Duinen bij de kopbal. Dan is dit een gigantische mogelijkheid voor Sanchez Fernandes. Maar het wie boet een spul. Dus docht het er net daar. Maar voor Jansen is het wonderlijk dat hij deze bal pakt. En uiteindelijk blijkt het genoeg te wezen voor de overwinning. Want Cambuur is maar 1-0 te sterk voor Excelsior. Voor de nummer 3 van de eerste divisie. En dus is het de tweede overwinning op Rieren voor de ploeg van trainer Henk de Jong. Dat wie net topvoetbal van uw kant. Zij voetballen makkelijk, zij een goed voetballende ploeg. Fysiek ik nog vrij sterk, hè. En, maar vooral de strijdlust die we hebben, ja, dat heb ik wel van genoten. Het team gebeuren hier op de bank met de speelspelers, dat de jongens erin komen. Ja, dat is wel mooi, hè. Het juichen kwam, dat ze een verdedigende actie hadden. En vooral als we de bal veroveren, dan hebben wij zulke kansen op counters. En dan zitten we hem vaak gewoon zo ongecontroleerd voor daar maar mee aan de slag. Ja, dat zit de komende tijd bloeien. Dat is net niet een keer dat eruit. Dat is heel bloeien. Voor ons is het natuurlijk echt geweldig om de 0 te houden. Voor ons is het verdedigen van een goal en dat doen we nu gewoon weer. Het is nu de zesde op de rij. Dus ja, dat is natuurlijk heel erg lekker. Ja, vanaf tv dan ziet het misschien er niet super top uit. Maar we scoren en daarna houden we het gewoon dicht. We houden voor de 5e, 6e keer houden we de 0. Dus dat laat ook wel zien dat we echt voor elkaar door het vuur gaan. En dat we echt dat we gewoon een goed team hebben. Dat we het kunnen. Dat zeggen we ook tegen elkaar van hey, we kunnen echt wel wat. En dat proberen we natuurlijk te laten zien. En in zo'n wedstrijd moet je ook gewoon het dichtgooien. Het 1-0 lekker naar huis gaan. Dat hebben we gedaan. Dat is top. Dat is echt mooi. We hebben ook zelf tegen elkaar gezegd, als we deze nu gewoon winnen, dan gaan we echt in een stijgende lijn komen. En dan gaan we veel meer wedstrijden winnen. Ja, als die winst, dat is knap. Hè? Dit is gewoon een hartstikke goede ploeg. Dat zou je merken. Die voetballer, de beste speler, de topscorer, alles haast en de meeste goals. Ja, en wij van meer haast de minste goals. Dus dat we een mooi in kwamen. 0-1. Inpak en wegwezen. Inpak en wegwezen. Nee, de wedstrijd van Sneuren is dit de stand in de eerste divisie. Helmond Sport on kop met 24 punten. Dat is liekevol als FC Den Bosch. Alleen had Helmond Sport een wedstrijd minder spelen. Cambuur vinden we waarom op het 8e plak. De Ljouters hebben het paard naar het linkerrichtje dus voen. Onderin is Jong FC Utrecht de hikkesluiter. Likas Vitesse had het 4 punten uit 12 wedstrijden. De eerste thuisoverwinning krijgt een vervolg in de uitwedstrijd. Een knappe oerwinning op Woudestein. Cambuur zit nu voor een drokke week, maar tiensje de bekerwedstrijd uit in ADO Den Haag en vreet de competitiewedstrijd in Weidewormer in Jong AZ. Het budget dat wij de sneur weer binnen. En dan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.